Snake. En wat gaan we daar doen? We gaan naar de producers meeting van Leeuwarden-Friesland 2018. En Hilde, waarom ben jij mee? Omdat ik voorzitter ben van de werkgroep Toegankelijkheid Leeuwarden. Ja. En betrokken ben bij de culturele hoofdstad. Een producers meeting is een bijeenkomst van producers van projecten voor 2018 en mensen van de stichting en mensen van gemeente en provincie. En dan spreken we over wat de producers bezighoudt, wat ons bezighoudt, allemaal rond het programma. Dit keer is het onder andere toegankelijkheid, maar ook duurzaam produceren. En het programma voor kinderen en jongeren. Heel wat? Ja. Maar toegankelijkheid is toch eigenlijk heel logisch? Dat zou heel logisch moeten zijn, maar dat is het niet altijd. Ik denk dat projecten het eigenlijk heel graag willen. En dat ze vaak zoeken naar hoe doe ik dat dan. En door hier een presentatie te geven, hopen we daar handvatten voor te geven. Ja, en ik heb ook wel het idee dat we gewoon een grotere stap kunnen maken op deze manier. Ja, we willen echt op het gebied van toegankelijkheid 2018 gebruiken als vliegwiel. Zoals we dat voor een aantal thema's doen en ook voor deze.